Reemigratie is belangrijk voor Curaçao omdat het continue groei in stand houdt. En daar wil ik zijn om bij te dragen aan de ontwikkeling van mijn douche Curaçao. Elk jaar verlaten honderden jongeren Curaçao om te gaan studeren in Nederland. Een stap waar de jongeren al tijden mee bezig zijn. Want verder studeren in Nederland is vanzelfsprekend nadat je examen hebt gehaald. Eigenlijk is het vrij normaal om een studie te doen in Nederland. Ik moest wel naar Nederland vertrekken als ik verder wilde studeren, in andere richtingen wilde gaan. En dus het was toch een idee van, als ik klaar ben met de VWO, ga ik naar Nederland. Maar na te zijn afgestudeerd is het heel erg moeilijk om terug te keren naar je eiland. Of het moeilijk zou zijn om terug te keren, dat denk ik wel. Werk zoeken op Curaçao lijkt mij niet al te makkelijk vanuit het buitenland. Ik denk dat je wel vrij actief moet zijn, dus dat je echt naar Curaçao moet gaan en dat je daar op zoek moet gaan naar een baan en daar gesprek moet voeren. Estaba ainda com meu passa? In het begin kreeg ik een soort shock, een soort cultuurshock. Toen ik daar heel lang woonde in Nederland, kwam ik terug. Ik ging mijn haar knippen en die guy vroeg me, waar kom je vandaan? En ik dacht, hoezo? Ik ben een Curaçao, ik ben van hier. Snap je? En toen dacht ik, weet je, ik moet weer reïntegreren. De grootste reden om terug te keren is bij mijn familie te zijn en een steentje bij te dragen aan het eiland. Ik heb heel veel familie nog daar zitten en dat vind ik toch wel belangrijk. Ik ben toch wel een familiepersoon. Mijn ouders worden ouder, je mist toch de zon. Mensen zijn gewoon wat barrica y en corazón contento. Mensen zijn van mens tot mens, minder individualistisch en dat miste ik heel erg in Nederland. Als je kiest om terug te komen, denk ik dat je misschien kiest met je hart. Het ministerie van SOAW heeft in verband met het project over migratie en integratie op Curaçao onderzoek gedaan naar remigratie uit Nederland. In dit onderzoek zijn examenleerlingen, Curaçaose studenten in Nederland, remigranten en non-returners geïnterviewd. De daadwerkelijke remigranten geven aan dat een prettige leefstijl en klimaat belangrijke factoren zijn dat ze terug zijn gekeerd. Voor alle onderzoeksgroepen was het dichter bij de familie wonen een belangrijke reden om terug te willen keren. Maar de nieuwe collega's op Curaçao staan niet altijd te wachten op frisse nieuwelingen die van alles willen veranderen. Soms zijn er mensen die niet echt op wachten dat jonge mensen uit Nederland komen met andere ideeën. Omdat ik denk dat het moeilijk is voor mensen om soms aan te passen aan veranderingen. Ze staan er niet echt voor open. En ze denken dat de mensen gewoon uit Nederland een beetje komen zeggen hoe het allemaal hier moet. Terwijl zij 5, 6, 7 jaar weg zijn geweest. Mensen maken specifiek of duidelijke opmerkingen daarover. Ze zeggen, ja, jij zwarte makamba. Snap je? Zulke dingen. En terwijl ik me niet zo voel. Of misschien kleed je je anders of praat je anders. Maar ja, je wordt wel als een soort buitenlander gezien. Maar zelfs buitenlanders, echte buitenlanders, die hun best doen om te integreren in de maatschappij, die worden gewaardeerd. Dus wij als zwarte makamba's, whatever, moeten ook ons best doen, vind ik. Voordat je met arrogantie komt en zegt van ja, dit moet beter, moet je eerst laten zien dat je hier hoort. Dat je van het eiland houdt en van de cultuur houdt. En dat je niet hier bent om alleen alles te verbeteren, maar dat je echt uit liefde voor hier het eiland dat wil. Vianney is zonder zekerheid van een baan geremigreerd. Deze zogenaamde freemovers voelen zich vrij genoeg om de avontuurlijke stap te wagen. Ik ben in december afgestudeerd en ik had geen baan. Ik had hier eigenlijk niks, behalve mijn ouders. En ik heb toch besloten om terug te keren naar het eiland, alhoewel ik geen baanzekerheid had. Ik vind het niet bepaald avontuurlijk om terug te keren, om zonder niks terug te keren, omdat ik bij mijn ouders terecht kan. En ik vind het belangrijk om hier naartoe te komen om mogelijkheden op te zoeken. Om kansen te maken voor mezelf en om ervaring op te doen, want dat vind ik belangrijk. En dat kan ik daar ook doen. Maar ik dacht van, waarom zou ik het daar opbouwen als ik de mogelijkheid heb om op mijn eigen eiland dat te doen? Ik denk toch dat iedere persoon voor zichzelf toch wel echt hun gevoel moet volgen en klaar moet staan voor zo'n grote stap. En niet alleen maar mooie kansen moet zien van oké, ik ga ervoor, maar je moet er ook erg daadwerkelijk klaar voor zijn.
Mijn advies om remigratie te stimuleren is dat men meer op de markt voor afgestudeerden moet werken. In Nederland bijvoorbeeld heb je dan specifiek appartementen voor mensen die pas afgestudeerd zijn. Die zijn dan ietsjes duurder dan een studentenflat, maar die zijn toch nog in een bepaalde prijs dat men kan betalen. En dat is er bijvoorbeeld hier niet. Een ander punt is om toch iets met de studieschuld te doen. Hè. Dat is een grote drempel voor veel mensen die terug willen komen. Ik ken nu zeker 5 mensen die nu terug willen komen, nu. Maar ze kunnen niet terugkomen omdat ze het geld niet hebben. Ze kunnen het niet betalen. En misschien krijgen ze hier wel een baan, maar dan heb je geen geld om je studieschuld af te betalen. Mijn tip om remigratie te stimuleren is voornamelijk stages. Dus ik denk dat als studenten al stages zouden hebben op Curaçao, dat ze dan al met de werkvloer kennis kunnen maken, kunnen weten wat ze kunnen verwachten. En daarom denk ik ook eerder de stap zetten om terug te gaan. Kijk, wat kan ik als advies geven voor het volk? Kijk, je moet de mensen een kans geven. Hè? Je bent heel lang weg geweest. En je bent een beetje onwennig, je kent de cultuur wel, maar ja, tijd verandert dingen. Dus geef de mensen een kans en bestempel ze niet gelijk als een soort buitenlander. Een soort zwarte Macambe of een Curaçaose Nederlander, ik weet niet hoe je dat noemt. Maar geef ze een kans.